Well, hallo. Vandaag is januari de 8e. Het is vandaag een zeer schöne dag. Dat is op 0. Vielleicht nog een groot warm. Dat heeft een beetje. En ik wil nog zeggen, zeer dankzij voor al mijn vriendschap, al mijn vrienden. Wat ons weer gestart hebben en voor ons gebed. We hebben mijn vader deze week begroefd. En we zijn zeer froh voor hem. Hij was de laatste week zeer krank. En hij is niet naar jou steed. Hij zegt stil, dreimal zegt hij leert nu. En hij is voor afreizen, dan wil hij am Himmel met zijn broeder en zijn zuster op frühstück gehen. We hebben frühstück immer schrecklich veel weer. En ik leid dat voor dan nu dat. Nu leeft hij zich een schijndag. So, we zijn froh voor hem. We worden hem zeer missen, we worden zeer bang naar hem, maar we zijn schaftig voor hem. Den hier het uit nu schijn. En daar wil je weer nog mal alle gaan. So, dat wordt weer van jou ook een beetje schijn gaan. Ik wil van jou, ik ga heinebrasten, chicken breasts, witte bakvlees. Heinevlees even nach, ik dat eingepekeld met zo'n kosher zout, een grove zout. Dat een beetje eingepekeld voor 12 stunden. Nu doe ik dat een beetje aan kloor, het wordt dan liggen gaan een half stunde. Dat wordt daar niet het wordt dan aan, dat het niet ganz saltig wordt zijn. En daar werden we dat bakvlees räjkren. Eens wordt ik klein van thuis starten, een beetje met schpajk behalen. Van alles een beetje. Want ik weet weten waar we dat doen en wat ik doe. Ik weet niet van wat smaken. Maar we willen het nu weer uitmerken. En dan willen we dat rekenen. Vielleicht voor 1 tot 2 stunden. Wat het goed is. En daar willen we ook geen moel hebben. Maar moet even wat dat. Dankzij. Daar heb ik een klein beetje bakvleesje brood. Plus moet zijn, dass das nicht zu saltig ist. Und dann von da wo wieder. Okay, da wird ihr wissen, was wir hier dann nu haben. Hier haben wir dann das Backfleisch, das witte Backfleisch, das haben wir zum Stuhl gekauft. Das haben wir 12 Stunden eingepekelt. Nu haben wir dann klar das Butter liegen gehabt für ein Stück 3 Stunden. Und das Salz reintragen, und dann kann ich das ein bisschen gebrot, und das schmeckt sehr schön, das ist nicht saltig. Hier haben wir Schpajk, Bacon, Tocino. Ich will ein paar Euro mit das, die Backfleisch. En hier hebben we een soort kjeese, dat noemt zich provolone. Je kan eerst kjeese gebruiken. Ik wil een paar stuk volstoppen met kjeise. Daar hebben we een paar jalapenos. Ik wil een paar stuk ook nog een beetje met jalapenos doen. En hier hebben we een grove peper. Dat is alles wat we willen gebruiken nu om dat bakvlees eruit te maken. Geen zout hebben we erbij. Die zijn saltig genoeg. Die zijn al saltig waar je hem stoel kaaft. Zo, nu willen we ons even dat. Dankzij. Okay, da will ich mal wissen, was wir hier dann doen. Für mich doe ich die Vollstauben von Kjeise und Jalapenos. Meine Frau will bloß einfach an die Räkren und das ist alles. So, ich habe hier also ein Kjeise. Ich das so steht anlegen. Und hier habe ich so ein bisschen schneiden oder ein bisschen eine Fuppe essen. Nicht ganz schneiden oder ruhig dick ist. Sonst schält ihr den Kjeise alle raus. Dann stecke ich das hier so steht näher. Und dann habe ich danach so eine Jalapenos in so einen Stot näher. Da, dann ist das fertig. Und dann nehmen wir so einen Schpajk, so ein Tocino, was dann werden wir den, das ist ein bisschen spielbar, ich will nicht sagen, da wird es wird sein. Da werden wir den ganz, und das ist sehr wichtig, dass ihr das sehr fein drehen kann. Nu werden wir den ganzen Stück errollen. Ich will ihn dann wieder wiesen, weil es ganz mit Schpajk, ganz berollen. Und dann vielleicht ich bloß 2 oder 3 Mal rein. Und da, wo wir das Stück haben, da braucht ihr nicht länger haben. Dan doen we met een teampüller, sparen we dat een beetje aan. Nu kijkt maar dat. Nu hebben we die eruit. En dan worden we de eeuwige start en dan ververen we. Dankzij. Ik wil dat plus nog eenmaal wezen. Hier hebben we een fijne beetje bakvlees. Dan worden we een massa nemen. Dan doen we door hier zo een beetje bij de helft, dus dat nasnijden. Nicht durchschneiden irgendwas dann, weil dort einmal irgend durchschneiden, da schält ihr den Käse eruit und das ist nicht was ihr wollt. Das ist weiche Schweden damit Spaß. Und die können so viel Käse nehmen, als ihr dann wollt. Ich habe bloß ein halbes Color. Und hier haben wir dann so ein Jalapenos, statt für die, was es dort nehmen. Oh ja, das ist ein bisschen so von einer. Ja, und dann hier, wo wir das an den Gestall nehmen, das ist das, durchnehmen, dass das oben in der Boven ist, was ihr dann, da schält das Käse nicht raus, dann bleibt es da Bären. Und ich will sagen, das schmeckt sehr schön. Nu werden wir mal weiter proben.
Dat schpajk dit zo smaak. Raam. Kijk je mal. Dat, wat je nou aan dat räjkren doen, dat schpajk, dat bakt zo fijn reich raam. En dan hier, dat zit zeer smaak. Kijk maar dat. Zo. En dan, wanneer we vorig zijn, dan nemen we in de theempuller, waar ze staat. Kijk maar dat. En dan is het weer vorig. Zo, nu hebben we alles staat wat we willen. En dan willen we afhangen te räjkren. Dan fijn. Ja, kijk mal. Dit zijn deze hier wat voor mijn vrouw. Zij legt niet met schpajk gerold. Zij legt niet bloß groot. Dus dit einfach gerekend. En dan kan mijn hier worden met jalapenos en schpajk, tocino, bacon. En jalapenos en kjeese volgestapt. En nu willen we gewoon rök smoker nemen. Wat voor die willen räjkren. Dankzij. Oké, nu wil ik je mal wijzen. Nu hebben we alle op zo'n stakjes. Als dit abgespeckt, dan hebben we hier een beetje een frame. En dan, nu willen we plus zeggen merken dat we dat opening, waar het kjeesband weer, dat het een hek gedraaid is. En dan doen we hier zo tussen. Weet je, dan hangen die alle in de lof. Dat is een beetje vaart als echt. Die moet zich dan een beetje de boek aanholen dat er neer kan. Dan schuiven we die stakjes tussen staat daar. Dan hangen die brasten hier alle in de lof. Weet je, dan kan de rondom fijn räjkren. Ik wil je nu wijzen, ik wil je nog een beetje van dichterbij wijzen waar dat zit. Nu hangen die hier alle op de stakjes. Ja, nu wil ik dat nog een beetje van dichtbij wijzen. Ja, nu kan je zijn. Nu hebben we die op staken abgespeckt, dan liggen die op dat frame. Nu hangen die door smak. Nu willen we die aan een smoker nemen. Nu willen we die alle räjkren. Zeer fijn, hebben die abgespeckt. Nu hangen die door. Want je dan liggen die niet op. Dan kan die rondom räjkren. Dankzij. Oké, nu hebben we een smoker hier am gaan. We gaan hier rökt dat zeer fijn. Nu willen we den 225 bij 250 graden Fahrenheit. Dan willen we van ongeveer 1,5 Stunde of 2 Stunden. Kijk mal, dat zit dat niet smaak. Nu willen we die 1,5, 2 Stunden bakken, räjkren. Maar die is 165 graden, sagen wir. Hier so wat aansteken dat 165 graden is, dat zijn die ganz goed, dan zijn die gerekend. Zo wel zijn waar het zit, Lothar. Oké, nu kijk je mal. Nu gaan die bakvlees hier 2 Stunden gerekend. Ik geloof, die zijn eruit. Waar bloß de temperatuur nu zijn. En dan willen we die moeten smaken. Dankzij. Oké, nu kijk je mal. Nu hebben we 2 Stunden gerekend. Van ongeveer 200 graden, 224 graden Fahrenheit. En die zijn nog niet ganz 164 graden. Dus je zien kan. En nu wat ik wat doen is dat ik nog, hier heb ik een beetje een kleine kampjes met voeder erbij. En dan wil ik dit hier op. En dan willen we deze bakvlees doen op. En dan wordt het nog even een klein beetje in de bak abhärten, bis voor het 165 is. En dan is dat zum rijden, zum eten. Dan is het ganz goed. Oké, nu kijk je maar. Nu willen we nog hier in de bak een beetje nemen. Dus wat die 164 graden Fahrenheit zijn. We hebben hier nu 350 graden im oven. Nu willen we dat hier zo lang bakken, maar is wat 164 graden wezen. En dan zal het eruit zijn. Ik wil het niet te lang rekenen, dan wordt het vielleicht te sterk worden. So. We hebben zijn, we hebben 15, 20 minuten, dan zijn die eruit. Dankzij. Nu kijk je mal dat, nu hebben we dat 20 minuten nu gebakt. Nu willen we dat helemaal uitnemen. Nu kijk je mal dat. Je rekent het bakvlees. Ik hoop die kan dit zijn. Oh, maar ja, nu is dat kraak. Hoe we dat willen. 165. En daar hebben we nog een klok, kan dat zijn. Dat is goed. So nu willen we dat. Hier is het eerste model. Waar je dat wezen. Nu kijk je mal dat.
2 Stunden geräkert, dann noch einmal 20 Minuten mit neu gebackt. Nu ist die Krack 165 Grad. Nu sind die ganz gut. Nu haben die bloß mit Taudagen gestört für ein Stück 20 Minuten. Und dann da werden wir oben ein bisschen schmecken. Oh, da kann sein, und die gehen ernte frieren. Krack ist das. Wow, die dann ein Stückchen Loten setzen für ein Stück 20 Minuten und da werden wir mal schmecken. Aber ich will sein, dort wird sehr schön schmecken. Dankeschön. Okay, nu kijkt er maar dat. Nu hebben we dat bakvlees met dat spijk en alles auf 2 Stunden geräkert. En dan nog 20 Minuten in de bak, dat het kraakt ganz goed is. Nu gaan we dit maar smaken. Oh, dat is wel zo fijn suppig. Nu kijkt er maar dat. Door de jalapeno en dat kjeese erbij. Nu gaan we dat maar smaken. Okay, nu gaan we dit maar smaken. Ik heb het hier nu voor 15 of 20 minuten ingespreid. En dan zijn we dat met resten. Dat moet zich verrijven. Want als je bakt is, dat ingespreiden. 15, 20 minuten zetten laten. Dan wordt het zo juicy, zo suppig. So, nu gaan we dit maar smaken. Dit is bakvlees. Met jalapenos en met kjeese erbij. 2 Stunden geräkert. En dan nog 20 minuten in de bak, dat het voor zeker goed is. Nu kan je dat koud eten, dat smaakt iets maar meest een beetje naar rapspeel. Over hard in de grill. Ik wil dat nog hier zo kijken naar de rijst. Over, dat smaakt zo scharaak, dat is sehr schön. Ik leg wat mijn bloed van vleesvlammen verdeel. Dat smaakt schön. Merkt dat ook. Ik wil me niet zo zeer tieren, dus dan kan je daarna niet slopen, maar. Ik wil zeggen, dit smaakt schön. Und das ich immer sage, sie dankbar, Gott segnet uns und Gott ist mit uns. Dankeschön. Merkt ihr doch, es wird Arbeit, aber doppelt tut sich. Dankeschön. Ich dachte, ich muss Ihnen das bloß einfach noch einmal wiesen. Das schmeckt krass, so schön ist das sehr. Bloß sehr, sehr schön. Wo Gott uns segnen, dann sehen wir uns nächstes Mal hier in Struckland, Manitoba.